Mijn opa kocht een oude bas met witte knoppen voor een happenkrats. Hij ging ermee naar een festival voor de bejaarden in Zevendal. En opa paste en opa kraste een deuntje uit zijn jonge tijd. Het werd een bende, wat ieder kende, al in de wijs maar zo gezegd. Hij won met lof de eerste prijs. Niet om de woorden, maar voor de wijs. Toen moest hij voor de tweede maal zijn deuntje spelen met heel de zaal. En opa paste en opa kraste een deuntje uit zijn jonge tijd. Hij werd een bende, want ieder kende, al in de wijs maar zo gezegd. Hij kreeg een televisieshow en hij moest mee naar de studio. Het was voor hem nog niet te laat, want morgen krijgt hij een gouden plaat. La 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 la.